goed in dat de mensen allemaal van beetje tegen de middaguur deze kant op komen. En dan vervolgens met een stop weer uit te knuppelen zijn. Dus in de loop van de middag dan gaat dat ongetwijfeld maar een sfeer en een ambiance zoals u denk ik terecht op dit moment ook niet kunt en ook niet zal verwachten. Daar gaan wij beginnen met de 5,5 ton standaard en met de 4,5 ton sport promo. Beide klassen naast elkaar. Voor de standaard hebben wij de big bands, dus dit is gewoon supersport. En wij kunnen die super trouwens hier in ieder geval zo die staan en in de loop van het seizoen mogelijk ook nog naar de vier. Dat er de water zal zijn. We zijn druk bezig met in ieder geval de afleveringen. Ook in de werk en de stad uit. We zijn er van elkaar. Rotterbeer, die daar in ieder geval het seizoen. Dat is altijd kut voor die kar, hè? Altijd zitten slippen.